Het wie een roezige week bij Cambuur. Er had een incident plaatsgevonden in de selectie, werd er ook middenvelder Fedde de Jong vooromzet is naar de beloften. Wat de krekbad is, dat willen ze bij Cambuur net sissen. Ek maakte de club deze week bekend dat de opties in de contracten van 6 spelers net lichter worden. Daardoor binnen spelers als Jeremy van Mullum, Gabi Kaskili en Floris Smant waarschijnlijk dwanden om haar laatste seizoen in het geel-blauw. Hoe sterk is de eenzame fietser? Het is een veske van Boudewijn de Groot dat waasdier van toepassing wie op Hartijs de Vries. De Kolmer ontsnapte in de eendaagse hutfietsklassieker Brugge de Pannen uit de kopgroep en hij lieke op naar de winst. Het peloton tocht er liek wel zo en Helle de Vries op 2,5 kilometer van de finish weer bij. Hieronder maar lege handen stier de fietser van Unibet Tietema Rockets net, want hij kreeg de prijs van meest strijdbare fietser van de dij. Had Vera de Vries dit weekend in de gaten, want Snijn docht de hutrenster van Snits mij on het Nederlands kampioenschap hele marathon. En de Vries is een groot talent. Ze had het Nederlands record onder de trein 2 in handen op de hielen en de hele marathon. De Olympische Spelen nu hier binnen haar grote doel. En Snijn zou ze dus al Nederlands kampioen op de hele marathon willen kennen. Cambuur speelt dit weekend de promotie krijgertje in de Graafschap. En bij Heerenveen debuteert haar-trainer Robin Veldman met een uitwedstrijd tegen FC Utrecht. Genoeg om aan je weer te praten in de sportcast, dus mis dat net. Graag om te volgen in de flits.